hier rent. Let. Vooral met oude eieren. Op de tram. Openbaar vervoer mag je gewoon nemen. Met mij. Dat is eigenlijk een veiligheidslek hier. Zo'n kleintje maar. Zo kleintje maar. Een stelletje voor slaan dat idioot. Oh nee! Break it down. Nee! Geen bedankje aan je beschikking. Op mijn kanaal kan je nu CM Mulder t-shirts kopen. Het geld gaat niet naar mij toe, maar je kan hem in je eigen maat bestellen. Hallo CM Mulder fans, Cas hier. Vandaag even geen lessen spellen, maar een andere video. Vandaag gaan we weer terugkijken, oude video's. Ik moet nog even kijken wat dit terugkijken van oude video's, want dit gaat niet over mij. Want dit gaat over deze dude, Dinny Goosen, in de eerste klas in Wedenhorn. Als ik dan altijd klaar was met werk, dan ging ik altijd dat kijken. Voor mij werkte die bij Ponyhoes of zoiets. Ik ging altijd aan die aflevering kijken dat hij iets met mensen die zijn autoverkeer parkeerden, dat hij daar in wielcam of zo ging opzetten. Oh, dat is zo geniaal. En vandaag ga ik dat met jullie terugkijken. Ik heb het, vorig jaar of dit jaar nog één keer gekeken. Maar niet voor de lol. Maar ja, we gaan weer kijken. Ik heb dit dus in vorig jaar of in 2014, in 2015. Dus dit is heel op de ene. What the fuck? Wat doe je? Wat doe je? Wat? Sorry, nee, dat moet ik niet zeggen. Ik woon niet in het buitenland. Laat maar. Nee, sorry. Dit zijn eigenlijk oude jeugdherinneringen. Deze video, dit was de leukste video van hem. En er is er nog één. En die ga ik samen met jullie guys 9 minuten lang letten toe. Die is Danny Groos showreel. Dit vind ik zo geniaal. Laten we doen. Laten we bekijken. Ik hoop dat het geluid niet te hard staat. Voor mijn beel. Ik zal even snel kijken. Godverdomme. Zo vind ik wel goed. Oh, deze ken ik ook. Dit was zo'n nep overval en hij dacht dat het echt was. Stopte die gast even partij met elkaar. Het nieuws ligt op straat, dames en heren. Oh, ik dacht dat ik deze doe. Ik dacht dat hij zo'n, weet ik veel, achterna, dat hij allemaal onzin uitkwam. Maar toen hoorde ik een keer bij zo'n ander programma aan. Hij is nog best wel slim en zo. Op diezelfde straat. Maar daar gaat het niet om. Danny Goosen. Meneer voelt zich daar als een vis in het water. Ik snap niet waarom hij bij zo'n programma zit te gaan doen. Cocaïne, heroïne, alles. Het werkt goed. Want de drugstoeristen zijn weg. Helemaal niet, jong. Novo. Laat maar geld zien, krijg je. Heb je genoeg geld. Geloof wat is genoeg? Heb je een maatsalaris? Jongens, die beginnen nu ook drugs te Oké. Okay. Okay. Nee, dat wist ik niet. De wietpas is eigenlijk een geschenk uit de hemel. Gasteren. Ja, doekoe jongen. Hebben jullie dit allemaal vandaag verdiend? Ja, allemaal vandaag. Blinde mensen met een hond en taxis, gaan die samen? Nee. Nee. Zeg ie? Niemand er ook was. Ja, een nieuwe auto kan niet. Je wordt gewoon gediscrimineerd. Kan gaan lagen. Gaan. Oké. Volgens mij is de auto gewoon gekloond, vriend. Waarom kloon je auto's? Ik heb dat niet zelf gedaan. Jij bent de goed uitziende jongen die dan even naar de buitenwereld moet verkopen dat de auto eerlijk is, of niet? Ja. Maar wat voor gereedschap zijn dit? Mijn gereedschap. Stik een beetje koper uit. Wat eruit steekt, joh. Ik ben in achtervolging van een paar koperdieven. Kunt u alsjeblieft een auto even sturen? Mag ik even kijken? Je bent allemaal aangehouden. Ik vind de politie van Nederland ook zo verschrikkelijk slecht. Ik zeg gewoon, doe het zelf allemaal. Die mensen die dit kopen, van die mensen kopen. Ik zal nog eens aan de politie vragen. Dit vind ik ook zo'n, weet ik veel, zo'n lulzaak. Ik zal u nog helpen, ik heb er 3 al te pakken. Hij ziet hier nou een beetje om die kerel te lachen. Eigenlijk denkt hij gewoon, sodomiet erop, man. Wat denk je? Veel?
vragen, netjes legitimatie en that's it. Oh, ik misselijk van dat soort mensen. Waarom zou ik dat moeten doen? Beetje mooi doen voor de camera en het echt denk je gewoon van sodomieten door. Maar je hebt wel veel van gevocht. Ik niet, mijn bar. Zien wat er gejat is. Wat er gejat is dan? Anders ga ik ze zo meteen slaan. Ik ben een fucking dakloos, ik kan niks meer te verliezen. Ik ben kanker allochtone, ik ben bestoond. Wat is gedaan? Het is even normaal, joh. Doe het even normaal. Kom hier, pussy. Wil wat voor doen? Goeie shit. Goeie shit. Anders geef ik het niet. Hoe is dit, joh? Waar een kort ritje ongeveer in Amsterdam niet mogelijk is, lijkt het nog ongeveer makkelijker om hier aan koken of andere drugs te komen. Stadion verboden, ze zijn er om relschoppers keihard buiten de deur te houden. Maar het systeem werkt totaal niet. Nee, werkt ook niet, hè. Binnen 2. Ja, binnen 2, dan kom je ook zo makkelijk binnen, ja. Je hebt ook een stadionverbod. Mag ik vragen waarom? Dan mag ik het officieel niet over hebben. Inmiddels een striker over het veld. What the fuck? We weten toch ook zo dom als ik. Bij eredivisiewedstrijden geweest, ook eerste divisie. Ik kom gewoon overal binnen. Dit is voor mij bij Feyenoord. Volgens mij hoor. Oh, ja. Ik word gecontroleerd en dan mag ik dus alsnog toch nog doorlopen. Dus... er werd er eigenlijk wel een beetje gefaald daar door de politie. Nee, we krijgen les over wat we moeten doen. Maar een boerka is niet in ons aan de orde gekomen. U deed het niet. Niet met een vals motief. Een vals motief. Dat afwegend hebben we gezegd. Echt, we doen dikke geen aangifte. Dan kan ik eindelijk weer een paard. Danny, iets aan mij zegt dat je de boel nu oplicht en dat je heerlijk hebt geslaagd. Maar ik ben blij als het nog beter kan. Dat filmpje heeft op 1 minuut tijd helemaal weer veranderd. Ik moet dat filmpje nooit van mijn leven nog zien. Er komt genoeg terug in mijn hoofd. Iedereen kijkt me aan op straat, alles. Dat is niet leuk hoor. Ja, het is mijn eigen fout en dat besef ik me altijd goed. Ah, dan komt Badr Hari naar buiten. Badr Hari? Er staat die boksen. Harry, wat heb je gedaan, joh? Wat heb je gedaan, joh? Broodje balen. Broodje gegeten. Broodje gegeten. Ik heb dat niet kunnen vermijden. Zoals je soms in het leven niet altijd dingen kunt vermijden. Ik neem mezelf dat ook zeker kwalijk. Ik had misschien voor de deur moeten gaan zitten. Dat Je bent toch geregeld? Ik weet het wel. Je bent van de hand houden. Omdat we zin in weten. Er bent niemand in Nederland. Waarom moet ik eigenlijk dom moeten gaan? Jullie koppig. Waarom parkeert u de auto? Nee. Hallo! Hey, joh. Hallo. Hallo. Gewoon aan. Hey. Zo. Zij lappen de regels aan hun laars. Komen we weg en wij moeten gaan betalen. U bent een ambtenaar. U moet zich aan de regels houden. Nee. Met geen deur, idioot. Het is dat wij de handhavers moeten gaan handhaven in Amsterdam. Ja, dat is heel raar. Ja. Dat is heel raar. Het ziet er niet uit. Jullie hebben dit goed aan de orde gesteld. Maar zullen oh, deze kinder komt... Weet niet, hij doet net of hij zijn vriend of zo is. Maar eigenlijk deed hij gewoon van zo, de muts erop, man. Want het is opgelost. Opgelost, dus voortaan gaat het niet meer gebeuren. Ik vertrouw erop dat u bij mij komt zeggen van... sukkel, het is weer gebeurd, dus je hebt de boel niet onder controle. Als het weer opnieuw gebeurt. Laten we hopen dat dat niet is, meneer Goos. Are our Dutch diplomats safe in Russia? I hope so. I hope so. Oh, you hope? Wow. I'm confirming, you know that? Mr. Ambassador, could you please come out and tell us what happened to our Dutch diplomat back in Russia? Als jullie nou doorgaan met dat ding te gebruiken... moeten wij ingrijpen. Dan moeten wij ingrijpen. Hoe stom ben je dan toch ook? Wij komen naar de auto. Ja, maar waarom dan? We hebben deze aangehouden. Ja, maar dat zijn toch wel Russische praktijken, meneer de agent? Ja, busted! GTA 5 busted! Deze man die gaat gewoon dik door rood. Kijk, doet dit weer! Je ran two red sides! This is not a banana republic! Jij bent knap. Knap is weer een beetje, hè? Dankjewel. Oh fuck. Wat was dat? Ook dat. Wie ben jij? Hallo. Hallo, rustig. Ga weg. Het is mijn privéleven. Doe eens even rustig. Je wilt spelen met mijn profiel.
Doe eens even rustig, joh! En die plaat, joh. Wat doet die plaat erop? Omdat die auto's geen kenteken meer hebben en dus niet meer APK gekeurd worden, verdwijnen ze uit het zicht. Dus niemand controleert meer. Dan ben je toch ook stom? Dan zou je gelijk een ander kenteken opzetten. Met mijn kenteken? Ja, dat hoort u toch te weten? Dan kunnen ze een auto rijden. Je moet toch een tenaamstelling hebben in je kentekenpapieren? Er zit geen kenteken op de auto. Ja, dan heb je mij inderdaad. Ik ga die gewoon door rood rijden, want ja, als ik geflitst ben, zit toch geen kenteken op de auto. Oh, dik recht, joh. Hij is vet stoer, joh. Kijk, doet hij nou weer. Yes. Hij overtreedt de regels. Wat een boy. Heb je een pas? Nee. Nee, dan mag je ook niet naar binnen. Als je... Ja, oh ja, nee, het programma werkt inderdaad even niet, maar voor mij werkt het niet, hoor. Moet je dit zien? Heet, welkom de Nuclear Security. En hij breekt het gewoon op bed binnen aan. Oké. Okay. Hallo. Heb je een pas? Heb je een pas? Nee. Nee, dan mag je ook niet naar binnen. Kut, toch niet. Ja, ja. We zijn gewoon binnen en ze denken dat wij een accreditatie hebben. Hier, kijk diegene met de bril. Kijk, hij ziet het al. Hier. Als je de tram pakt en je stapt daar verderop uit, dan heb je gewoon een doortocht helemaal hier naartoe. Nou, heb je slim gedaan. Dat is toch niet de bedoeling, denk ik. De politie, ik weet niet wat hij zeggen moet, joh. Je kan daar verderop uitstappen en dan loop je hier terug met een tas vol explosieve bewijs van en dan loop je zo naar binnen. Ja. Nou, heb jij niet, ja, dat ontdekt. Wat kutpolitie, jongen. Slaat nergens. Wat ga je mee doen? Ik ga het zeker wel evalueren. In the middle of a street. Die jongen die woonde, waarom werd je weggepest? Omdat weggepest en dan gaan ze zelf weg. Ja. Word je toch weggepest? Ja, maar nee, niet van op donderen, toch? Ik ben uiteindelijk weggehaald met de reden van, het zijn er veel te veel die jou treiteren. De politie zei, had je maar een herdershond, want dan was je tenminste veilig geweest. Als je een homo weg wil hebben uit je wijk in Amersfoort, pest hem even, dan haalt de burgemeester hem lekker weg uit zijn huis. Dan hem af. Nee, dat is uw mening, maar is niet mijn mening. Mijn indruk is dat hij een heel goed gemeente bestuurt. Nou, dat zijn ze niet, want ze hebben de jongen uit zijn woning weggehaald, ze hebben hem ergens verstopt gewoon. En de jongens die hem pesten, die blijven nog steeds zitten waar ze zitten. Het is toch de omgekeerde wereld? Ja, waardeloos, godverdamme, ja. Ik ben van PSV en het doet me pijn eerlijk gezegd om Ajax keer op keer... Ben PSV? Ik kan... Ben jij van PSV? Hoor ik dat? Zo. Kees, help eens even, joh. Dat zijn we uit, hè, dat weet je. Nou, en dan gaan we nog één filmpje kijken. En dit vind ik persoonlijk de meest geniale filmpje van hem. Deze, hè. Occupy laat weer van zich horen. Het is zo geen. Het gaat niet eens om hem. Maar om iemand anders moet. Check deze shit uit. Wacht even, hoor. Zo. Oké. Achter heb je onze EHBO-vriend weer. Hey! We moeten doen op onze portretraag. Daar worden tenten opgezet. Ga daar heen. Wat wil je weten? Ik kom demonstreren. Je dikke anonymous masker op. Alweer? Alweer? Ja, jongen, Rutte hebt een kabinet. Waarom raakt u mij aan? Waarom raakt u mij? Ik mag hier namelijk hier staan. U mag hier namelijk staan, meneer. Ik mag hier namelijk hier staan. Maar ik vind het ook wel leuk om hier te zijn. Ik ken hem al. Weet je, dus... Een buurthuis. Ja, ik ga er met plezier. Het lijkt een beetje op mijn oom, joh. Ook zo spontaan en alles. Maar ja, joh, leuke buurt, joh. Hey, leuk, hè. Je komt net van een kinderfeestje? Nee, hij is gewoon gesminkt. Oh, gesminkt. Hoeveel uren per week werk jij? Ik heb gedacht dat het een polenman of ik tering polia, kurwa pom. Zie je dan niet hoe onze ouders, die nu in hun strontluier gewoon nog uren liggen te wachten tot hun kont verschoond wordt, wist je? Kunt u dan niet beter hun gaan helpen in plaats van hier staan? Tuurlijk doen we dat ook. Rutte, luister goed. Ik zeg het nog één keer. Wij gaan niet betalen. Laat dat duidelijk zijn. Rutte, die moet oprotten. Rutte, mag ze moeten naar de grond. En niet ons Nederland. Rutte, duidelijk. Wat een klootzak zeg. In ieder geval, deze dude. Even hem gaan helpen. Even hem zoeken. Deze dude is van een baas. In ieder geval, dit was de video. Het was niet zo'n spontaan leuke video. Ik ben het. Dankjewel voor het kijken. Abonneer en. Mooi.